Groot vol zit het wiekcentrum van de Ljouwerter Hollanderwiek van de midje. Na een lezing over de 100-jarige historie van de wiek zet een oorpart uiteen van de viering van krek dat 100-jarige bestaan. En het is net alleen de bijzondere architectuur die de mensen loekt. Nou, ik ben waarschijnlijk van groot part oud-bewoners die van zoveel mogelijk al een uitnodiging gekregen voor deze dag. En er is van boord altijd een hele grote belangstelling. 22 huizen en 2 monumenten binnen Iepen stelt op deze Iepen-huizenroute. Een kans om net alleen nog te zien naar de huizen zelfs, maar ik wat de bewoners doggen. Ieder huis heeft weer een iets extra's, zeg maar, qua architectuur of qua inhoud. Hier de schilderijen en daar de gedichten. Dus ik ga eigenlijk zoveel mogelijk bekijken op deze mooie dag. En zij is bevast net de jinnigste. De populairens van de wiek is wel te verklaren. We zijn natuurlijk een lietse dorpje midden in de grote stad. En in de loop van de jaren hebben we een bepaalde naam opgebouwd. En het is hier smoek, veilig, dicht bij alles. Dus ja, bij dat plakje in de stad kun je haast een krijgen, zou ik zeggen. Toch ben er genoeg mensen voortgang die het nou even om het hoekje zien willen. En die weten nog heel goed hoe het er doet iets wie. Weer een soort saamhorigheid. Jongens zitten de heid en mem in de simmer in de vensterbank met elkaar te praten. De band die batten. En ja, een soort willen hier gewoon. Winters ik ontreed er in de west op spoorsloot nemen we dat. En die koem. Daar weer wat meer romte, maar als je voelt dan roep je de hele dag naar dieselolie. En zo wienen er nog volle meer. Die het voor de safvolste of voor de eerste keer achter de voordoorzegen van de Hollanderwiek.